Welkom, leuk dat je kijkt. Naast mij zit holistisch dierenarts Aleid Hillebrand. Aleid is niet alleen dierenarts, maar ook humaan-acupuncturist, docent en auteur van een boek. Samen met Erik heeft ze een boek geschreven over de 5 elementen bij de huisdieren. Karaktertype heet dat boek. En Aleid is hier niet zomaar, want we gaan een 5-delige miniserie maken, waarin we de elementen één voor één gaan bespreken. En waarin we er dieper op in gaan duiken. Hè? Ja, leuk. Aleid, ik ben ontzettend blij dat je er bent. Ik vind het echt heel erg leuk. Laten we gelijk beginnen. Kun jij iets meer vertellen over de 5 elementen, wat het precies inhoudt en waar het vandaan komt? Ja, de 5 elementen is een onderdeel van de Chinese geneeskunde. Waarbij er naar het lichaam wordt gekeken. En het is een manier om te kijken waar zijn disbalansen, waar zitten disbalansen in het lichaam. En hoe kunnen we dat dan weer in een behandeling rechtzetten? Dat is natuurlijk het streven. En sorry dat ik jou gelijk al even onderbreek. Je hebt het over het lichaam en dan denk ik dat we het gewoon zowel over het menselijk lichaam hebben als bij dieren, hè? Ja, absoluut. Ja, dus dat geldt voor mensen en het is ook in de oudheid ontwikkeld eigenlijk voor mensen. En het zijn de 5 elementen en het zijn 5 elementen die uit de natuur komen. En ze hebben gezien dat bepaalde processen die in de natuur gebeuren, bijvoorbeeld water voedt het hout. Plantjes en bomen hebben water nodig om te groeien. Ja. Dat eigenlijk ook op het lichaam te betrekken is. En zo hebben ze langzaam dat systeem van de 5 elementen, wat voor de natuur al bestond, hebben ze op het lichaam eigenlijk betrokken. In eerste instantie voor mensen, maar later ook voor dieren. Ja, leuk. En welke 5 elementen zijn er dan? Want je had het al over de natuur, dus ik verwacht natuurelementen. Ja, dat zijn hout, vuur, aarde, metaal en water. Ja, en kun je die dan ook bijvoorbeeld aan een seizoen koppelen? Ja, die zijn aan heel veel verschillende dingen te koppelen. De correspondenties wordt dat genoemd. Maar die zijn zeker aan seizoenen te koppelen. En zo hoort hout bijvoorbeeld bij de lente, metaal bij de herfst. Zo heeft alles zijn eigen seizoen. Elk element heeft zijn eigen seizoen. Maar zoals ik zei, er zitten veel meer correspondenties aan. Leuk, dankjewel. Ja. Nou, ik zeg, we gaan induiken op die specifieke elementen. We gaan het element metaal bespreken. Aleid, ik weet dat het metaalelement bij het seizoen herfst hoort. Maar wat kun jij ons nog meer vertellen over het metaalelement? Ja, het metaal is, hoort inderdaad bij de herfst. En de beweging die daarbij hoort, is wat er ook in de natuur gebeurt. Dat de bomen bijvoorbeeld en de struiken hun bladeren loslaten. Dus de beweging die bij de herfst hoort is naar beneden en vaak ook naar binnen gericht. Ja. En dat is heel kenmerkend voor metaaltype persoonlijkheid, voor mensen en voor dieren. En dat staat heel erg tegenover bijvoorbeeld het hout, waarbij die beweging naar boven en naar buiten was. En hout is voorjaar. En hout is voorjaar, daar komt alles naar boven. Nou, nu is het van de beweging naar binnen en naar beneden, zoals bijvoorbeeld het vallen van een bladeren, maar ook het gaat om loslaten. Emotioneel gezien gaat het om loslaten, de emotie die bij het metaal hoort. En ik wijs dan eigenlijk ook naar de longen. De longen en de dikke darm zijn de organen die bij het metaal horen. Maar de emotie die bij metaal hoort is verdriet. En het is echt het kunnen loslaten en het kunnen afscheid nemen. Dat hoort heel erg bij metaal. En je hoort eigenlijk ook heel vaak van mensen en van dieren dat als er een plotseling groot verlies is geweest, dat ze dan een longaandoening of in ieder geval iets met de longen krijgen. Het kan zijn een verkoudheid, een griep. Het kan echt een longontsteking worden. En ik zie dat ook wel bij konijnen met name, maar ook wel katten en honden die chronische long- of luchtwegproblemen krijgen na een verlies. En dat is dan dat metaalelement wat uit balans raakt, mag ik dat zo zeggen? Ja, zeker. Ja, dat is uit balans geraakt en wordt vatbaar voor virussen of bacteriën. En dan kan het lichaam niet altijd meer zichzelf herstellen daarin. En dan krijg je een chronisch probleem. Ja.
En we hebben het nu over het metaalelement, maar we hebben natuurlijk metaaltypes, hè? Ja. Hoe zou jij nou een typisch metaaltype omschrijven? En dat mag je breed trekken hoor, zowel mens als dier. Ja, nou een typisch metaalpersoon of mens is eigenlijk een rustig persoon, vrij introvert. En dat is ook weer eigenlijk die beweging naar binnen. Houdt van orde. Ik zeg ook nog wel eens dat mensen die graag overzicht maken in Excel-sheets bijvoorbeeld, dat kunnen in ieder geval metaaltypes zijn. Die houden van structuur, van netheid, zijn rustig. En ja, we omschrijven ze ook nog wel eens als no-nonsense. No-nonsense mensen, no-nonsense dieren. Die zijn helemaal niet van de poeha of heel erg aanwezig zijn. Het extroverte wat met name ook weer het hout en het vuur hebben, die zijn extrovert, die zijn yang. Het metaal is meer yin, is meer introvert. Dus die kan heel zelfverzekerd zijn, maar die hoeft daar niet, naar buiten toe hoeft dat niet heel erg te laten zien. En die wil ook heel graag werk doen. Het zijn hele harde werkers, maar die doet graag zijn werk om het gewoon goed te doen. Om het gestructureerd en netjes te doen en liefst op tijd af en dat soort dingen. Maar die hoeft niet per se de snelste of de beste te zijn. Zij halen hun voldoening uit het goed doen. Ja, de structuur en het afronden. Ja. En als we dit nou eens gaan betrekken naar bijvoorbeeld echt specifieke hondenrassen. Hè? Wat voor hondenrassen zie je dan echt veel metaaltypes bijkomen, zeg maar, bij voorbij komen? Ja. Border collies zijn vrij typisch metaal. Die kunnen ook heel lang zelfstandig werken. Die houden ook van overzichten. Denk ook aan het schapen drijven of drijven van een kudde. Hebben alles in de gaten. En ze bewegen heel erg snel. Maar ze doen dat eigenlijk ook rustig en gestructureerd. Ze zien wat er moet gebeuren en dan doen ze het ook. Jachthonden zijn ook meestal best wel een metaaltype, alhoewel daar ook best wel wat vuur nog erbij kan zitten. Maar dat is ook een hele mooie combinatie, dat vuur en dat metaal. Maar de jachthonden, zeker dan de pointers, de setters, die moeten de rust en de beheersing hebben om als zij een prooi zien en spotten, om dan stil te staan en het pointen, letterlijk het aanwijzen. Discipline om te wachten op je baas en te wachten op je volgende taak eigenlijk. Ja, en niet meteen erachteraan willen gaan, zoals de hout en misschien ook wel de vuurtypes zullen doen. Die willen bewegen, die willen actie en dat zijn ook net wat meer de terriers. Ja. Die hebben die zelfbeheersing niet, die gaan. Maar de metaaltypes, dus de jachthonden, die zijn rustig, die zijn ingetogen. Die hebben wat meer beheersing. Ja, en je hebt al een klein beetje verteld natuurlijk over de gezondheid van de metaaltypes, hè, de long en het verdriet. Zou je daar nog iets dieper op in kunnen gaan, wat die vatbaarheid dan precies is en wat je eventueel kan doen om dat te voorkomen? Ja. Om het metaalelement gezond te houden is het heel belangrijk voor een metaaltype dier dat ze goed kunnen werken en bewegen. Dat ze echt wel bezig gehouden worden. Ze willen heel graag voor je werken. Het zijn fantastische werkhonden. Maar ze moeten goed gezien worden. Juist omdat ze wat terughoudender zijn in hun gedrag. Ze zijn net wat meer op de achtergrond dan de yang-types, de hout- en de vuurtypes. De metaaltypes ze zullen alles goed doen, maar ze willen daarin wel herkend worden. Dus als je een hond hebt die heel makkelijk is en eigenlijk al dingen doet omdat ze altijd zo gaan en weet wat er gebeuren moet, dan doen ze dat, maar ze vinden het wel heel fijn om daarin erkend te worden en dat ze daarvoor ook nog de beloning krijgen. En krijgen ze dat niet, dan heb je dus kans dat ze in die metaal schulp kruipen, om het zo maar even te zeggen, en zich steeds dat er een bepaalde afstand ontstaat tussen baas en hond. Absoluut. Leg ik dat zo goed uit?
Ja, als metaaltypes uit balans zijn, dan hebben ze de neiging om zich terug te trekken. Dus eigenlijk sluiten ze zich af. En wordt het echt moeilijk, ook als baas, om contact te krijgen. Maar ze sluiten zich af, ze worden eigenwijs. Wat je bij sommige beagles nog wel eens ziet. Beagles zijn ook typische metaalrassen. Die kunnen zich afsluiten en worden dan heel eigenwijs en doen hun eigen ding. Maar dat is inderdaad het afsluiten, dan voelen ze zich niet gezien, ze voelen zich misschien niet veilig, ze sluiten zich af. Maar dan weet je wel, het metaalelement is uit balans. Ja, dus eigenlijk, voor als je nu zit te kijken en je denkt, hé, ik heb een metaaltype dier hier rondlopen, is jouw belangrijkste tip voor nu: blijf contact maken met je dier. Is sowieso natuurlijk altijd heel belangrijk, maar met een metaaltype dus extra. En geef hem die erkenning die hij nodig heeft, die hij verdient. Ja, absoluut. Ja. En in je boek staan natuurlijk nog veel meer tips. Ja, zeker. Leuk. In onze audiotheek van Information Medicine hebben wij een geluidsbestand. Metaal. Wanneer zou jij nou adviseren om dit bestand in te zetten voor jezelf of voor je dier? Ja. Het audiobestand metaal kan je heel makkelijk inzetten of goed inzetten in de herfst. Omdat metaal, de herfst hoort bij het metaalelement. Dus dat is dan een heel goed moment om het metaalelement te ondersteunen. Maar je kan het ook inzetten als je de longen of misschien de dikke darm, want dat zijn de organen die erbij horen, wil ondersteunen als daar problemen mee zijn. Dus bij ademhalingsproblemen, maar misschien voor jezelf bij griep of een verkoudheid. Maar ook als je aan je dier misschien merkt dat hij zich heel makkelijk terugtrekt. Misschien niet heel direct naar jou als eigenaar, maar wel naar de omgeving, naar vreemde mensen. Als hij zich heel makkelijk afsluit en misschien eigenlijk te veel, dan kan je het geluidsprogramma Metaal inzetten om daar meer balans in te brengen. Duidelijk, dankjewel. Aleid, ik wil je ontzettend bedanken. Ik vond het ontzettend interessant. Voor iedereen die nieuwsgierig is geworden naar het boek Wat ik snap, zorgen wij dat er een linkje komt te staan, zodat jullie het boek kunnen vinden. En ben je benieuwd geworden naar de rest van de elementen? Abonneer dan zeker op ons YouTube kanaal en mis niks van deze serie.